bij skutjassen. En in de tijd voordat de competitie begint, want de competitie is van 8 tot 10, dus mensen binnen om zo'n uur soms al aanwezig, dan wordt er 80. En dat is een wat makkelijker equivalent van het skutjassen, zeg maar zeggen. Maar het is wel heel erg aardig. Het is bij skutjassen, er zitten 147 egen in het spel. Nou al? En wie de eerst 100 egen heeft, die heeft het speltje gewonnen. Als er skut wordt, dan denk je dat je 100 egen spelen kan. Degene die skut. Nou, maar dan zei de Sint-partij, die zei zich maat, nou, kunnen we het horen allemaal voort. Een van de beiden, nou die kunnen we aan de oer zetten, die weer maat. En een van beiden pakt de kaarten op.